Het is die 9 november, de dag dat Lut Jacobi haar jarenlid oer de JSF. Ja, nou, er is alles peer volgende punten. Er is alles van oud weer. Blauwe, zelfs En dat er 8000 handtekenings in binnen het de seksdokter Corrie. Subtiel naar binnen. En dan, nou ja, dan ga je die tong opzoeken. Je gaat die mond een beetje verkennen. En dat deze tweet net verstuurd werd. Een heel goeie en welkom bij Bient. Mijn Geesje Duursma heb ik het aanst oer het groeiende betrouwen van jou en mij om weer eens even lekker yield uit te gaan. En we hebben het oer het broodfonds voor Lietse zelfstandigen. Dat is een groep mensen die elkaar kennen en die elkaar ondersteunen financieel, mochten er ziekte zijn. Dus ik word ziek, dan geef jij mij geld? Dan geven wij met z'n allen jouw geld. Op het Amelon is onrust oer plan van een grut wiemoenenpark krek boppen de kust. Het riek wil daar 140 meter lange wiemoen plaatsen. De meeste bewoners die jaren dat nou joert voor het eerst, weten niet van het plan, maar op het gemeentehuis van Amelon worden ze maar de dag benauwder. In 2020 moet 16% van de energievoorziening in Nederland groen wezen, omdat de heljen binnen meer wiemoenenparken op zee nodig. Om de kosten te drukken onderzoekt het Riek altijd dichter op een kustkin binnen de saneemde Tolvermijlzone. Uit een eerste onderzoek van het ministerie van Infrastructuur doch blijkt dat dit op 4 plekken kan, waaronder op de Noordzee ten noorden van het Amelon. Het park zou van het eastelijke puntje van Skielge en het westelijke puntje van Skiermuseum komen matten. Dit is het uitzicht van het strand van Amelon, bij dag en bij nacht. Er rint nog een onderzoek waarin jongen wordt naar de kosten en de effecten van onder andere de visserij, recreatie en natuur. De gemeentes van de Treien Waardeiland binnen Tjin, het Wiemoenenpark, en ik de provincie is Tjin. Ja, ik praat je met Imca Marina. Zij wen het op het Amelon. Het al eens een keer iets een heel succesvol protest viert in het Tjin Oren Wiemoen. En Monico Oud, hij is de wethouder van de gemeente Amelon. Ja, welkom in de studio. Ik wil jou graag eerst even de vraag stellen. Wat toch nou doet je die brief in één keer in de bus kregen van... Nou, Amelon, we doen wat mooi Wiemoen. Ja, de eerste keer dat het bij ons kwam was het we werden uitgenodigd voor een werksessie over de windmolenparken. Onder andere boven Amelon. Er is ooit een keer het idee geweest om op 7 plaatsen daar een windmolenparken neer te zetten. Boven de Noordzeekust van Nederland. Daar zijn er 2 van afgevallen en er zijn 5 overgebleven, waaronder die boven Amelon. Ja. Dus je krijgt in één keer een pakket om te praten over de Wiemoen en dan blijkt in één keer dat het boven Amelon is. Ja, eigenlijk wel. Ja, dus, ja, maar toch niet al. Het is meestal ver van mijn bedshow, die windmolenparken. Maar opeens dan is het er wel. En dan denk je van, hé, wat gebeurt hier eigenlijk? Ja. En waar moet je bij zitten met z'n allen? Want wat hebben ze concreet om jou verteld? Kun je dat in 2 zinnen uitlezen? Wat is het doel? Het doel is om te onderzoeken of er een mogelijkheid is voor het bouwen van het windmolenpark boven Ameland. Omdat het Rijk zijn verplichting voor 16% groene energie opwekken in 2020 moet halen. Ja, dan dat is van die Jugelooks van Wiemoen. We hebben daar even een schema van maken. Kun je even zien hoe groot dat is? Hier is dit, een Wiemoen van 140 meter. Nou, als je toer zit, dan krijg je onder. En 3 keer hier mijn vuurtoer is hij. Wat vind je ervan? Kun je dit zo zeggen? Nou, dankjewel. Wij passen. Ja, want je bent er dus net mee eens, Imca Marina. Voordat ik jou die vraag stel, wat is er even een filmpje van jou? Op het stroom. Ja, oh ja? Ja, bij zie maar even mooi. En je kent geweldig, jongen, dat weet elke niet in. Maar ik wil even met jou zien naar de horizon achter jou. Ik wil even met jou zien naar die horizon achter jou. Daar. Nou ja, we hebben het zo'n krek. Want daar stonden dus nou aan van die gigantische... Nou, wij zitten opeens in de top 5 van de gevarenzone. En dat is voor het prachtige Waddengebied een ondenkbaar iets. Heeft er iemand zijn verstand verloren? Waar gaat dit over? Dat kan toch niet? Wanneer jij jou dit nice? Vandaag. Van? Van jullie redactie. Ja, ja. Het is dus eigenlijk helemaal nog net bekend, hè? Nee, onder Amelon. Hoe ken dat eigenlijk? Niemand weet het nog. Ik wist het ook niet. Ik hou het echt bij, hoor. Ja, er waren werksessies en daarvoor zijn bepaalde mensen uitgenodigd. De gemeente Ameland ook. En de persoon van onze ambtenaar Gerlof mensen daar geweest. Maar werksessies om te praten hoe het komt, hoe doe je dat dan?
Nou, over eventueel van wat voor problemen zie je, waar loop je tegenaan. Het is eigenlijk gebracht als een soort van praatstuk met elkaar en zien van is het draagvlak ja of nee. Ja. En morgen in Utrecht wordt daar de presentatie over gegeven. Er zijn 4 van die sessies geweest in Nederland, waaronder die 1 op Ameland. En daar horen wij de uitkomst van. Wie wordt dat gegeven? Ik heb het rapportje gelezen. Ja. Ik heb hem lezen. Ja. Die praten dan maar verschillende mensen over wat er dan al hier mogelijk is en dat dat spul dan komt. Eigenlijk zeg je hem al hier unaniem, kinnet. Nee. Zelfs de energieleveranciers zeggen ze kinnet. Toerisme kinnet, het kinnet verbonden de veiligheid van scheepvaartverkeer, toerisme. Dieren, de vogels. Bisten kinnet. Het is een gehaktmolen. Waar maak je dan nog druk om? Nou, dat is, eigenlijk moet je zeggen van, goh, het kan niet beter wat hier voor ons ligt. Want als iemand dan eigenlijk zijn boerenverstand gebruikt, laten we het zo maar even netjes zeggen. Dan zeg je van ja, dit is gewoon maar toch onmogelijk, dat moet je niet doen. Ja, omdat je vaak een onderbuikgevoel hebt bij dit soort van zaken. Omdat je ook zit met een regering die een bepaalde verplichting aangaat. Om die 16% energieopwekking mogelijk te maken. Heeft er ook alles mee te maken dat het Rijk het aan kan wijzen met een aanwijzing. Dat betekent dat je geen procedures, of tenminste wel een paar procedures, maar niet de uitgebreide procedures hoeft te volgen. En dat het Rijk het zo aan kan wijzen. Als zijn ik ben het nog met nog iets niet eens. Dat is als het Rijk die 16% wil halen van die energie, de groene energie, zeg maar. Dat zijn allemaal percentages die door de eurozone, zeg maar gerust door het hele eurogebeuren op is gedragen aan ons. Wij zijn een van de kleinste landen. We hebben overal al voor aangelopen. We zijn het braafste kind van alles en van iedereen. En ik vind dat dit soort dingen zou onze regering niet zo zwaar aan moeten tillen. En het betrekken op ons eigen land of het wel allemaal haalbaar is. Want in Brussel zitten ze ook maar natte vingerwerk te doen of dat wel allemaal kan. Ja, maar ik wil even naar jouw persoonlijke verhaal. Je komt een soort op Ameland. Je zoon heeft er een horecabedrijf, je hebt zelf daar een wenning. Ja. Je wordt begraven worden, heb je zijn? Ja, ik word begraven als ik doodga. Wat zou het voor jou betekenen als je dat sindshoen, je steen op het stroom en je zorgt daar een hele riege van Texel ont skier. Nou, het moet niet kunnen. Ik vind gewoon, wij moeten zuinig zijn met ons erfgoed. Het hele Waddengebied is een beschermd gebied waar we allemaal superzuinig op moeten zijn. Er is al eerder ingegrepen in allerlei, nou dat weet Nico ook wel, van allerlei situaties dat het mis zou gaan. Of het nu de zeehonden waren of wat dan ook. En alles is weer op zijn pootjes terechtgekomen doordat men bijgestuurd heeft. Dit is een onzinnig plan. Dit moet men bijsturen. En ook al staan wij nu in de top 5, en wat mij zeer verontrust, ik heb hetzelfde gevoel als Nico, ik ben er niet blij mee. Nee. Want wij moeten zuinig zijn op die ongereptheid van onze Kim, de ongereptheid van het mooie strand. Denk aan de vogels die trekken en die fourageren op de Waddenkant. Daar zijn we mee bezig. Het moet niet kunnen. Nee. En als we dan op het strand zitten en genieten van die stilte en uit willen waaien bij heel Nederland, Duitsland, Frankrijk, mensen uit Engeland komen nu. Moeten we dan tegen de windmolens aan gaan kijken? Want dat zijn joekels hoor, 150 meter. Dat moet niet kunnen. Ik wil van jou weten wat nou de opties binnen. Jou hebben eens een keer in Juwenplak in Midwolda, in Grijns. Hij jou echt heel goed actieviert om die Wiemoensteen te houden. Is je slag? Het zijn 60 man ook wel al hier heren. Nou, dat was nog in Noord-Holland hoor. In Noord-Holland? Ja. Hoe zou je het nou aanpakken? Nou, met elkaar. De bevolking moet zich hier tegen verzetten. Friesland moet wakker worden. Groningen moet wakker worden. Nederland moet wakker worden. Dit moet onder de aandacht worden gebracht. Dit is ons erfgoed. Wij moeten zuinig op de Waddeneilanden zijn. Een van de weinige gebieden die nog mooi zijn en waar we nog uit kunnen waaien. En dat moet je niet. Je moet het niet willen. Ook niet als regering. Waar zit je verstand? Oké, Oud. Je kent Haas? Ja. Kent het industrieterrein van Haas? Ja. Vlak bij die dik zit een gebouw met een hele hege piep. Ja. Ek, onderonder van het vrouw het erfgoed, de afgeloven. Bedoel je de rek? Ja, klopt. Ja. Ken wel, hè? Het ken wel. Had het herkend, waarom zo'n die dingen dan hebben inkomen? Ja, maar dan praten we toch over een heel andere beleving. Als je daar met de rug naartoe staat, dan zie je niks. Ja, ik censureer even hoor. Ja, maar het is gewoon zo, maar dat is op land. En op land is toch een andere beleving dan dat je het op zee hebt. Okay. Dat is, gevoelsmatig is dat zo. Wij eilanders, als wij op strand staan en we kijken voor ons uit,
dan is alles weg. Ja. Dan zie je niks, dan zie je de ongereptheid zoals het hoort te wezen. Zetten we deze dingen neer straks met z'n allen. En nu zeg je van ja, onder druk van eventueel die 16%, onder druk van financiën. Wat volgens mij niet iets kan wezen, een reden is om het dichter bij de eilanden te halen dan dat soort goedkope wijzen dan heel verderop. Hè? Ja, dan denk ik van ja, weer hebben we het over met z'n allen. Dat gaat helemaal nergens. Maar stel je voor, ze zeggen morgen van nou, we vinden het toch een goed plan. En Amelon is een energiezuinig eiland vol in 2020 volslijn onafhankelijk wijze van energie van festival. Nou, ze slikken maar. Ik wil niks zeggen, maar wij hebben net een subsidie binnengekregen. We gaan met de zonneweide bezig. Waarbij wij in één keer 20% van onze eigen energie opwekken op het eiland zelf. Ga daar eens over nadenken met z'n allen. Ja, doe daar eens een keer super. wat mee. En probeer dat op zo'n manier te plaatsen dat men er niet als een last ervaart, eventueel. Luister we aan Imke Marina. Want ja, we moeten haast afsluiten. Maar jouw kind denk ik wel wat mensen in beweging krijgen. Wat zien je deze? Jawel. Wat is jouw boodschap? Nou, wij moeten dit met z'n allen niet willen. Ook niet dat we in de top 5 zitten en dat er nog niks besloten is. Maar dit plan speelt al 15 jaar en ik weet hoe men in Den Haag te werk gaat. Minister Kamp heeft die 17,5 miljard al in zijn portefeuille voor dit soort ontwikkelingen. De VVD heeft ooit gezegd, de windmolens draaien niet op windenergie, maar die draaien op subsidie. Ja, en dat zegt de Eneco ook. En gaan hem nogmaals opnieuw doorrekenen. Want als wij met z'n allen 10 cent moeten toegeven per kilowattuur, en dat moeten we als we windmolens doen, dan moeten ze al helemaal niet komen. Oké. Dus nou, tegen dank in ieder geval voor je verhaal hier. En jij er morgen wel meer over hoe dat aanrint en dan krijg je hem dat rapport. Ja, sinds het begin van de crisis is het tal Lietse zelfstandigen flink toenaam. Dit hier binnen er in Friesland al 4.000 mensen van zelfs begon. En 60% van de ZZP'ers is net verzekerd in een arbeidsongeschiktheidsverzekering. Want ja, dat is eigenlijk net te betalen. Ex-freelancer, verslagjouwer Berber Hania is net verzekerd en zij ging op ziek naar een orenoplossing. In juni schreef ik me in bij de Kamer van Keephandel. Als ik dwaande ben met het opstarten van mijn eigen bedrijf, bleven de rekkens heropstapelen. Hoe los ik de financiële crisis op mijn eigen bankrekken op? Soms gaat er wat mis, maar als zelfstandige die voortbrengt, dat is dubbel pech. Want de ziektewet die bestaat net voor die. Verzekers willen graag dat bij haar een verzekering aansluit, maar dat kost het klauwen vol mijn geld. Wat ik ken is die aansluiten bij een broodfonds. Het Frieske broodfonds. Boeter, Bree en Grien het Siers had het haatkantoor in Baard. En Anke is de voorzitter. Hoi. Hoi, Berber. Dat is een groep mensen die elkaar kennen en die elkaar ondersteunen financieel, mocht er ziekte zijn. Dus ik word ziek, dan geef jij mij geld? Dan geven wij met z'n allen jouw geld. Ja. Dan moet je eerst een maand ziek zijn. En dan gaan mensen via het landelijk administratiekantoor geld schenken naar die zieken toe. Dus daar hebben we zelf geen omkijken naar. We sparen en als iemand ziek wordt, of meer mensen ziek worden, dan gaat dat via het administratiekantoor worden die mensen uitgekeerd. Anke, mag ik weten waar jij een liniaal hebt? Aan Martin kan je alles vragen. Martin. Maar een liniaal heb ik niet. Nee, ik wou net zeggen, want die ken ik ook niet. Ik ben ZZP'er. En er lopen hier veel mensen rond omdat ik cursussen geef en sommige mensen wat inhalen of eventjes tussendoor wat komen doen. En ik heb een stagiaire rondlopen. Ik ben erbij gegaan omdat ik het wel belangrijk vind dat als ik ziek word, dat dit kan blijven bestaan. Dat ik gewoon de boel kan blijven afbetalen en alle onkosten kan blijven betalen. En daarbij vind ik het ook heel erg interessant dat het zo'n nieuw initiatief, het heeft wel iets rebels van nou, we kunnen het wel zelf. Hè. En tegenwoordig wordt er dan over burgerparticipatie gesproken. En in dat kader valt dit ook heel mooi. Het zijn de voorlopers. Ja, ik durf het haast niet te zeggen, maar ik denk ook weer aan Meerskip. Zeker, ja hoor, zeker. Dat vind ik mooi van deze tijd. Ja, en dat komt meer en meer dat je met elkaar bezig gaat met Meerskip, maar ook met duurzaamheid.
Hè, die dorpen, er is zoveel mogelijk op eigen initiatief. We hoeven helemaal niet meer te wachten op de overheid. Die onkosten zijn nihil. Hè, dus we betalen wel die broodfondsmakers, de initiatiefnemers en de administratiekantoor enzovoort enzovoort. Maar wij sparen. Wordt er niemand ziek, dan krijgen we ons eigen geld weer terug. Oké. Nou, dat klinkt wel interessant. Maar ja, kijk, jij voelt je misschien veel eerder ziek dan ik. Zit er ook controle op? Of hoe werkt dat allemaal? Nee, het is op basis van vertrouwen. Je kent elkaar, je weet waar het geld naartoe gaat. Hè. Bij een verzekering weet je het niet. En dan zeg je veel makkelijker, nou, ik neem nog een weekje erbij. Maar omdat je de mensen kent, ga je ook zo snel mogelijk, zorg je ervoor dat je weer beter wordt. Want je weet waar het geld vandaan komt. En je weet ook dat een volgende die ziek wordt het nodig heeft. Dus op die manier heeft het ook een hele helende werking. Ja, gewoon deel 3 hoe je dan op creatieve wijze een beetje uit de crisis komen kunnen. Nou ja, daar praten we verder over. Want Nederland is uit de recessie. Nou ja, de economie groeit weer. Dat is echt net een soort, maar 0,1%. En dat komt eigenlijk alleen nog maar omdat het zo goed gaat met de export. Wij consumenten jouwen al 2 heel lang minder yield uit. En als we dat doen, dan ben we heel kritisch. Aan tafel Gees Duursma, ondernemer en bedrijfseconoom. Verste persoon hier aan tafel op Tuesday. Ja, Gees, even een paar kwarte dilemma's voor jou. Want als we het hebben hoe kritisch wezen, maar wat je uit je houden. Oké, maar kiezen. 1 keer luxe uit eten of jou een keer naar de McDonald's? Luxe uit eten. Luxe uit eten, 1 keer dus. Echt voor kwaliteit. Ja. Een iPad voor de band of een ouderwets Monopoly-spel koopje? Ouderwets Monopoly-spel. Cruisevakantie of 2 weken in Ameland? Die is gemeen. Die is heel gemeen, ja, denk ik, dat voor de cruise. En wat kost dat een bakje geld? Ja, Oké. 1 keer per jaar, hè? 1 keer per jaar. Extra waslijn ophingen of een nij droge keepje? Waslijn. Oké, interessant. Dit zijn de keuzes. Ja. Ik heb er even voor jou die in. Wat vies nou zelf dreigt? Ja, die cruisevakantie, maar had je bijvoorbeeld hebben hoe de zaken waar mensen thuis mee maar zitten, bijvoorbeeld die waslijn en die droger? Is dat een probleem wat mensen knotsen in oren? Ik denk dat mensen daar beslissing aan maar dat ik nog wat oren denk spelen, is bijvoorbeeld van nou, wat is nou goed voor het milieu? Ja, wat kan ik op lange termijn doen? En dat soort dingen, ecologisch, ik heb mij spelen. Ja. Dus, maar, goed nice, vrienden weken, we binnen uit de recessie. Dat is het econoom, bedrijfseconoom. Wat zou je dat zo'n cijfer? nou, eigenlijk net zo volle. Nee, dat is, nou ja, wat is het dan? Hè? En uiteindelijk gaat het dan, wat veel je nou in je beurs? En de gewone Nederlander, de gemiddelde Fries, wat veel hij daar nog van? En dan blijkt dus dan dat daar net opslaat. Hè? Het gaat vooral om exportcijfers. Maar echt, dat wij nou meer yield uitgaan kennen, dat blijkt dus eigenlijk net zo te wezen. Nee, want wat is 0,1? Wat stelt dat voor? Ik heb een flauw idee. We het opzacht, hè, maar dat weer dan iets van 100 miljoen euro. Maar ja, op een hele Nederlandse economie van een zoveel miljard. 30 miljard, ja. Ja, is dat natuurlijk miljard. 300 miljard. Ja, is het natuurlijk peanuts. Dus het gaat eigenlijk volgens mij vooral om het vertrouwen in de economie. Hè. Meestal met vertrouwen om yield uit te gaan. En dat volle belangrijker is. Maar die keuzes die ik daar krijg, Maartje, 1 keer luxe eten of jou keer naar een McDonald's. Ja. Wat denk je dat mensen kunnen doen nou? Nou, om eerlijk te wezen, ik ben geen fan van McDonald's. Nou, dus, dan wat ze staan je sjouken naar de pleet, dan hier natuurlijk zijn daardoor. Maar ik denk dat heel soort mensen wel wat bewuster binnen van nou, wij jou me yield dan uit. En dan is er 2 kanten. Of ze zeggen van nou, dan moet het in goed wezen. Dus ook me yield dan uit jou, dan moet het goed wezen. Of aan de andere kant, heel wat prijsbewust. Ja, en dat prijsbewust, dat is wel aardig. Daar hebben wij eventjes een film van maken. Want ja, elke niet viel het, maar het is toch dreig om afstand te doen van de luxe die we wend binnen. Vooral jongeren steken haar nog altijd niet in de schulden om leuke dingen te kennen. En wij volgen Tjitske en Arjen, die het alle dagen een puzzelstukje maatje van haar nu jeften. Dat is 230, dat was 80. Tjitske van der Veen en Arjen Meijerzak draaien elke euro 4 keer om voordat ze hem uitjouwen. Ze binnen 24 en 25 hier en willen van Zimmer trouwen. Graag een eigen huis en een pb. Beiden hebben ze zicht op een goed betalen baan, dat wel. Maar haar in de schulden steken om luxe te leven, dat doen ze net. Hij vindt het leuk, ik vind het niks anders. Hij kookt altijd. Nou ja, altijd. Vaak. Wat veroordeeld haar? Van het liedse lingen van Arjen dat ze van Roem komen matten, beziek je ze ook nog wat te sparren. Spartaans libje, maar wel luxe dreamen. Wat willen mensen nog meer? Dus wij zullen nooit lien op een tv of een auto of niet. We gaan ook niet in een auto, ik heb ik naar betalen.
Ja, maandelijks gewoon de maandelijkse kosten hebben net lukken. Dus ja, dat zit ik alleen maar dat ging net op lien. Wij hebben altijd als West we jou op een zielt uit als we het uit gaan kennen. En wij zijn net echt van die high-catches van er is een nieuwe mobiel, dus we moeten die mobiel gaan. Nee, je order die werkt het nou ja, dan wacht je wel tot die stikking is en dan geef je weer dan naar. En ik bedoel, wij zijn net echt van die trendsetters dat we het hipste van het hipste gaan, dus daar zitten wij net in op hoor. Nou, uiteindelijk is dit fotograaf van die we die in hebben, die had, als de foto's niet echt, dit is maar een selectie van wat er maken had. We zijn nu ongeveer voor een €900 kleer. Ja, we willen straks een hoeskeepje, dus net een volletje, maar het wil iets op een bank steen blowen. En je weet ik net wat er gebeurt, je moet altijd wat reserves hebben. Je hebt hetzelfde, de raket in je van u in het ziekenhuis, nou, dan ben je zijn eigen risico kwijt. Nou, die hebben we om de maandplaats te drukken en hebben we het allerhoogste nou. Ja. Maar als dan in het ziekenhuis komt, is wel direct aan €850 kwijt. Moet je dan wel betalen kennen, dus ja, daar moet je dan wel bij. Het is een skipperje. Oh, ik vind die oren lekkerder. Lekker? Ja. Nou, door hem doe drinkt dan een protocol aan, maar doe hij bijvoorbeeld... Broden. Nou ja, ik vind het lekker. Maar als ze bereiken dat het de cola bij de Aldi duurder is, dan bij de Albert Heijn. Dus de cola halen we bij de Albert Heijn. En we zie ik al de kruidvat en de DHA en de trekpleister volkensnij voor de deo. Wacht even. Oh, zo'n spinaziestukje zit hij verkeerd. Ja, dat heeft van die spinazie bij de Aldi hoor. Daar willen nog wel eens hele stikjes zitten. Ja. Toen best echt een Spartersman en toen is nog iets voen hier in Lauw. Het was echt ontzettend leuk vondst. Nou, ben ik wel prijzig. Ben ik wel prijzig, ja. Nee, ik zei maar zelf wit, ik zei, ik stelt me 1 keer uit, ja. Ja, ik was zelf net echt van dat fitnessgedoe, dus ik zei van, nou, voor mij hoeft het net, maar nou is het wel heel erg leuk. Maar toen hij het uiteindelijk tas zei van, ja, wil het dan net bestekken in de bruiloft en dan geef eventueel later wel sporten. En inderdaad, dan draaf ik hier wel een beetje van Haringsma-kanaal en dan, ja. Dan lost het zo op. Heb je nog tips voor jongeren? Sparrie. Ja, sparren, maar in die zin ik wil uitjan en denken 2 keer hoe naai van was het uitjouwt en is het echt belangrijk. Mast echt die telefoon af, kerst maar die orentelefoon af, dat is het heel sparren kerst voor het oors. Ja, mast per se die hele dure winterjas aan of kerst maar ietsje goedkoper ik aan. Dus je bent net met Rutte in eerst iets zoiets van uitja jongens? Nou, net alles. Nee, zeker net. Geesje, wat vindt u van? Prachtig stukje. Ja. Ja. Maar van deze meisken? Bijzonder, want ik kies ze. Dus, en ze trouwen volgend jaar buis, dus nog veel meer wat schulden hoe het ja, feest dan was het net. ze ben druk het sparring, ja. Nee, maar even feitelijk, als het juist nou wat ze door, die jongen die wil fitnessen, nou ja, dan toch maar net. Nee. Nou, daar zou ik persoonlijk zelf wat minder uit denken. Ja. Maar is dat zo'n verstoren? Of ben dit nou correct de types die te verzwaren dat die 0,1% net 0,4% worden? Nou ja, dus het is gezegd op het eind, van het is de uitjaan en het is sparring. En wij Nederlanders zijn natuurlijk wereldkampioen in sparring. Dus uiteindelijk, ja, moet het natuurlijk ook weer gespendeerd worden. Maar ik denk dat het goed is dat je eerst sparren hebt en dan het geld uitjouwen. Ja, maar dus hier hebben we dus eigenlijk niks aan, deze mensen. Nou, zou ik dat net zeggen. Maar hoe zit het dan bijvoorbeeld de komende periode? Mei, Sinterklaas, Christ, hartstikke duur. Ja. Wat zouden dan mensen dan doen met eigenlijk? Nevens die. Ik denk dat ze gewoon even goed zien moeten. Dus wat Jitske zei, goed de folders naar zien. En dan inderdaad even net dat we ze vannacht leren terug al die prijzen die het eigenlijk kunstmatig opvoeren. Ja, dat weet ik nog niet nice. Dus dat weet ik niet nice. Maar december is wel een maand dat over het algemeen de mensen heel blij zijn en vrolijk en fleurig. En dat dan wel aardig uitjouwen. Dus, maar ja, jou wil je altijd wat je hebt. Ja. Dus net wat er net is. En maar als je pinpas reed staan, dan merk je net zo vol van. Je hebt pas al je thuis binnen. Dus. Maar als je nou uit die crisis komen willen, en ik wil daar staan dat antwoord nou net zo iemand wat draaien heeft, maar dat vertrouwen wat er weer omheen kreeg, maar wat zou dan heel gunstig wezen voor u? Nou, ik denk dat het heel belangrijk is dat de mensen bij vertrouwen krijgen dat het alweer beter wordt. Dus nu is iedereen heel boord van ja, ik moet zeker weten dat ik volgend jaar nog een baan heb. Dus bijvoorbeeld mijn bril af een week dat mensen letterlijk boeken. Omdat ze, nou ja, hier van tevoren, en vroeger weer dat wel een jaar. Omdat ze zeker weten wel van, nou, ik heb een contract. Ja, nou, dus, duidelijk ik. Ja. Maar gebeurt het ook wel eens dat mensen een bruiloft alles zeggen?
We hebben één, 2 keer per jaar hebben we dat. En dan is het bijvoorbeeld lijst in stel die bij de werkleers worden. Ja, en die zijn van wij kunnen dat dus net meer veroorloven. Dus dan dat gebeurt. En wat zeiden ze dan, die mensen? Nou, hoe viel dat bij ze? Ja, dat is natuurlijk een ramp. Er is nou, als nou in Burgum just en Daam gaat nou dicht of bijna helemaal. Ja, dat is voor die mensen natuurlijk een ramp. Dan ben je 44, 50-plussers, vaak mensen die nou zonder werk om te zitten. Ja, dus al die mooie verhalen van 0,1%, dat viel je dus net. Nou ja, want de werkleers is net natuurlijk wat daar. Ja. Dus het is een... maar daar heb ik net een oplossing voor. Nee. Dus dat is... Ik denk wel dat we naar een oorsoort economie gaan. Dus dat we meer naar een economie gaan wat minder financieel gedreven is. Maar kijk wel dat ik in een stukje zeggen van de riegen meer op andere manieren groeien. Dus dat een bedrijf met hele grote winsten... Dat ze de meesten zeggen, ja, maar hoe kom je aan die winsten? En is het reëel dat de meneer Van Vestia... Ja, nou, ik heb hier de Volkskrant erbij van Joet in afrekening met de vette jaren. Gaat dan hoe die topman van Vestia en ik van de Rabobank en die wethouder. Ja, die kom je net meer maar gedeputeerde is dat trouwens. Ja, en wie mensen zegt altijd dat de massa in beweging komt, ja, dan is het niet naar waar. Dus dat wij als gewone man dus nog dat is het niet naar waar. En zij no sure hoe dat gaat, die keert dan net maar vet komen. En ik denk dat je als bedrijf zijnde in het kader van je verantwoordelijkheid natuurlijk streven naar financiële groei. Dat is in voor duurzaamheid. Maar dat ken ik wel wat minder. Oké. Ja. Geesje, bedankt. Gedaan hier. Voor deze, wat is het, een lezing haast vandaag. Ja, dit weer Biens van Joet. Volg ons op Twitter en Facebook. Dat is heel veel voor Gees. Krijg je meer informatie over dit programma. En van nou nog een hele noffelijke jong verder.